Je bent er al. Je bent 2 minuten te vroeg. Oké. Nou ja, maakt niet uit. Oké. Tuurlijk ga ik je helpen met je make-up. Geen probleem, geen probleem. Zo ben ik. Dat doe ik wel even, hè? Nee. Ik heb jouw make-up niet nodig. Heb je alles meegenomen dan? Nee joh. Ik ga jouw make-up niet gebruiken. Ik heb gewoon mijn eigen mooie producten. Ja. Nee joh. Nou, ga lekker zitten. Ga er klaar voor zitten. Ik ga jou helemaal mooi maken. Hè? Heb je je ogen al gedaan? Ik zou je ogen toch doen? Ik haal dit er wel af, want dit kan ook niet. Wat heb je gedaan, joh? Vreselijk. Ja, jij kan het wel mooi vinden, maar het ziet er echt niet uit, sorry. Ik haal het er gelijk even af. Dan doe ik alles gewoon weer mooi en opnieuw, ja? Vind je het dan niet erg? Reinigingswater. Gebruik jij zeker niet? Oh, wel. Oké. Ik dacht, jij was je gezicht gewoon onder de kraan of zo. Maar, naar wat voor feestje ga je? Dat heb je helemaal nog niet verteld. Bruiloft. En dan wou je met die ooglook gaan. Oh, zo fout. Maar dat maakt niet uit. Ik ga zorgen dat het helemaal goed komt. Zo. Maak hem even open. Doe ik even wat op het wattenschijfje. En dan haal ik eerst die oogmake-up er even af, want ja, doe je ogen maar even dicht. Even goed dicht houden. Ja. Goed zo. En de andere oog. Maar waarom heb je voor blauw gekozen, joh? Blauwe oogmake-up. Ja. Ja, als jij het mooi vindt. Maar. Oké. Maar vertel, hoe is het met je? Maar dat had je toch al verteld? Ja joh, dat heb je al verteld. Even kijken, we gaan door. Ik ga eerst een goede laag foundation aanbrengen, want je hebt hier en daar wel een bukkeltje. Oh. Ja. Maar dat maakt niet uit, want dat kunnen we allemaal heel goed bedekken. Heb je veel chocola gegeten de laatste tijd? Zeggen ze wel eens, hè? Als je chocola eet, krijg je allemaal van die buisjes. Wat even over je gezicht heen stippen. Ik doe bij jou even extra veel, hoor. Nee, daar zie je verder niks van. Te veel is bij jou echt niet erg. Eens even kijken. Ja, ik heb hier mijn kwastenpotje. Yeah.
goed uitsmeren, want nee, ik heb dit nog nooit bij iemand anders gedaan. Nee, je bent de eerste bij wie ik dit doe. Dus voor mij ook even nieuw, hè? Ja, kom wel goed. Jij maakt je altijd gauw zo zorgen, echt vreselijk. Je moet gewoon vertrouwen hebben dat ik dat wel kan. Zo, een beetje uitsmeren. Goed zo. Hoop je kind nog zo. Ik vind het zo wel goed eigenlijk. Ja. Eigenlijk hoor je dan nou een laagje poeder eroverheen te doen, maar dat heb ik niet. Oh echt. Ik heb niet alles in huis. Sorry. Dacht je dat? Jij moet niet denken. Jij moet niet denken. Nee. Maar dat geeft niet dat ik niet alles in huis heb. We gaan gewoon door. Het komt helemaal goed. Ik zal eens even in mijn bakje kijken wat ik nog meer heb. Bronzing powder. De bronzer, want jij bent ontzettend wit. Echt. Niet normaal. Ja, ik ben zelf ook wit. Dat klopt. Maar ik doe er altijd nog een beetje bronzing overheen en dan zie ik er zo fantastisch uit als ik er nu uitzie. Verder heb ik niet veel make-up op hoor. Ik ben van nature zo prachtig mooi. Dat is echt erg. Zo. Ik doe even wat bronzer op. Ja, stukken beter. Dan krijg je tenminste een beetje kleur op je gezichtje. He? Dat kan je wel gebruiken. Weet je, over je voorhoofd. Okay. Even onder je kin. Zo. Oké. Wat zullen we nu doen? Ik denk dat ik eerst even doorga met je ogen. Even. Ja, doe je ogen dicht. Even wat basis op je ogen. Ogen dicht. Ja. Even uitsmeren zo. Ja. Dan ga ik even wat oogschaduw opdoen. Ik heb hier een doosje. Maar die heb ik echt al heel lang. Die kan ik bij jou wel gebruiken, toch? De kleuren doen het nog steeds heel goed, dus. Dat maakt niet uit. Ja. Zullen we een keer een smoky look doen? Smoky eyes. Met veel donkere kleuren en zwart en zo. Ja. Dat staat juist hartstikke leuk bij je. Weet ik zeker. Ja. Heb je dat nog nooit gehad? Een smoky look. Dan gaan we dat nu even proberen. Hé? Nou. Kijk, ik begin met zwart. Nee, ik doe het niet te dik. Ogen dicht. Nee, doe maar een klein beetje. Niet te veel. Ogen dicht. Even je ogen dicht houden. Ogen dicht. Ik ga het even nog mooier maken.
Ik doe een beetje bruin toevoegen. Ja, het wordt echt heel mooi. En een beetje onder je ogen. Doe je ogen eens op. Ja, is echt stukken beter. Ik bedoel, het is echt nog mooier. Ja, prachtig mooi. Het is echt zo'n mysterieuze look. Echt goed voor een bruiloft. Wat me wel op is gevallen bij jouw huid, is dat je de laatste tijd heel veel rimpels hebt. Hoe komt dat toch? Ben je veel in de zon geweest? Ja, dat is heel slecht voor je, de zon. Nee, serieus. Je ziet het toch? Daar krijg je rimpels van. Je moet echt minder in de zon. En je moet ook echt je huid heel goed insmeren. Met zonnebrandcreme. Anders wordt het nog veel erger. Nou. Nee, ik zou het echt bij zwart en bruin laten. Dat staat echt prachtig op je ogen. Supermooi. Wil je ook nog mascara op? In principe kan je het zo laten. Zonder mascara is het ook mooi. Maar je wil het per se op. Oké. Nou, oké. Ik heb gewoon zwarte mascara. Nou, mag je even naar beneden kijken. Ja. Veel hoor, want dan gaat mijn mascara zo snel op. En ik vind het nou ook niet heel erg hygiënisch, eerlijk gezegd, om mijn mascara op jouw wimpers te gebruiken. Nee, niet echt. Maar ja. Ja. Wil je op je onderwimpers ook mascara? Ook nog. Nou, oké. Nou. Zo is wel goed. Hè? Nee, één laagje zat. Oké. Ik denk dat ik ook nog even blush bij je ga aanbrengen, want dat kun je zeker wel gebruiken. Ik doe lekker een Barbie roze blush op je wangetjes. Lekker Barbie roze. Nee, is niet te roze. Zij is leuk. En wat ga je aantrekken naar de bruiloft? Dit. Oké, hou je deze jurk aan? Nou ja, het is wel leuk dat je in ieder geval kleding van je moeder kan lenen, hè? Dat jullie dezelfde maat hebben. Ja. Sorry. Nou ja. Ik ga door met de blush voordat ik nog meer domme opmerkingen maak. Oh. Ik kan ook af en toe zo lomp zijn in mijn uitspraken. Sorry hoor. Ik dacht echt dat die jurk van je moeder was. Maar dat geeft niet. Jij kan het hebben. Je weet wie het zegt. Zo. Ik doe extra veel blush, want
vind ik zelf ook heel erg mooi. Super veel blush. Zo. En lekker zo op die appeltjes van je wangetjes. Zo. Nog een klein beetje toevoegen. Nee joh. Heb je normaal nooit zoveel blush op? Oh, staat je wel super leuk hoor. Echt wel. Nou, kijk eens even in de spiegel. Wat vind je ervan? Te veel blush? Nee joh. Het staat echt heel erg mooi. Nou, zal ik er wat eraf halen dan? Ja. Op deze manier kan het nog wel even duren, hè? Eerst alles erop en dan alles er weer af. Nou. Ik haal wel een klein beetje weer eraf dan. Zo beter. Ja, dan moet je even in de spiegel kijken. En? Ja, ja, ik haal nog wel een beetje weg. Je bent best wel kritisch geworden, hè? Vroeger was je echt zo'n meeloper, zo'n makkelijk type, maar dat ben je niet meer. Hé, dat heb ik wel in de gaten. Oké, ja. Nou, nou laten we het zo hoor. Nou niet meer zo zeuren, hè? Oké. Ja, wil je ook nog lippenstift op? Ja, wat je ook kan doen is een lipgloss. Ik heb hier nog lipgloss van de Action. Dat vind ik niet zo erg om op jou te gebruiken. Concealer. Nee joh, dat heb jij niet nodig. Dat heb jij echt niet nodig. Een paar dagen slecht geslapen, maar ja, ik heb dan het geluk dat ik er altijd nog zo fris uitzie. Ja, jij ziet er best wel moe uit, maar kan best zonder concealer. Oké. Moet ik er nu nog een laagje concealer overheen doen dan? Want dat doe ik hoor. Ja, oké. Nou, even over die wallen. Zo. Zo. Ja. Nou, stukken beter hoor. Echt. Je knapt er helemaal van op. Zo. Oké, we gaan die lipgloss even opdoen. Ja. Ja, dit is wel leuk. Hou je zelf ook van lipgloss of niet? Niet, nou. Maar toch staat het je heel leuk. Ik zou het gewoon oplaten als ik jou was. Nee, nee, niet te dik. Zo. Nee, dit is hele fijne lipgloss hoor. Ja, plak misschien een klein beetje, maar het gaat vanzelf wel over. Als het een beetje slijt van je lippen, dan
heb je helemaal geen last meer van die plakkerigheid, zeg maar. Oh, wacht even. Kijk eens wat ik hier zie. Ik had toch poeder voor je gezicht. Oh. Sorry. Ja, ik zag het net niet staan, dus ik dacht dat ik geen poeder had, maar ik heb het toch. Ja, dat hoef je nou niet meer op te doen, natuurlijk. Oké, sorry. Nou. Ja. Wat kunnen we nog meer doen? Ja, je wenkbrauwen. Want dat is ook een grote woestenij natuurlijk. Hé? Doen we op het laatst nog even je wenkbrauwen. Ik heb zo'n heel schattig paletje ervoor. Ik zal ze eerst even kammen, je wenkbrauwen, want... Jij doet er zeker nooit wat aan. Nee. Dat dacht ik. Nee. Maar dat geeft niet. Een beetje model erin kammen. En een beetje een... kleurtje erin om al die gaten een beetje... dicht te maken die in je wenkbrauwen zitten. Ik ben helemaal niet goed in epileren, dus ik zou die haren die daar zitten nog gewoon lekker laten zitten. Nee joh. Gewoon lekker laten zitten zo. Zo. Dat knapt lekker op, hè? Nou, dan zijn we klaar. Highlighter, ja, heb ik ook. Wil je dat ook op, highlighter? Ja, ik heb pas een nieuwe highlighter. Vind ik wel een beetje zonde om op jou te gebruiken. Ik zal hem eerst even laten zien. Misschien vind je hem wel niet zo mooi. Dan wil je hem niet op. Kijk. Dit is hem. Is niet mooi, hè? Lelijk. Ja. Maar je wil hem toch op. Oké. Ja, die heb ik nieuw. Die komt uit Italië. Ja, die wou ik eigenlijk gebruiken voor speciale momenten. Zoals een feestje of een trouwerij of een verjaardag. Jij gaat naar een bruiloft, maar ik bedoel meer voor mezelf als ik naar een bruiloft ga of zo. Of een feestje. Niet als iemand anders naar een bruiloft gaat, hè? Maar dat geeft niet. Ik doe het wel op. Gewoon een klein beetje. Klein beetje zat, hè? Zo. Ja, vind je hem mooi? Ja. Kan je helaas hier niet kopen. Jammer, hè? Ja. Oké. Nou. Zoals ik al zei, ik heb het nog nooit bij iemand anders gedaan, de make-up. Maar ik vind het echt heel mooi gelukt. Kijk nog een keer in de spiegel. Dat is toch mooi? Vind je het niet zo mooi? Ja, die ogen. Die ogen zijn wel donker met dat zwart en dat bruin. Maar het heeft juist wel iets. En zeker voor een bruiloft, hè, dan... spat je er echt tussenuit. Ja joh, dat moet je positief bekijken. Ja, ik heb zelf ook nog nooit een smoky eye gedragen hoor. Maar bij jou, ja, zo voor de eerste keer vind ik het eigenlijk wel heel mooi gelukt. Ja, dat is eigenlijk wel heel mooi. Ja, jij vindt het misschien te donker, maar ik niet hoor. Ik vind het heel erg mooi bij je staan.
Ja. Nou, ik zou zeggen, dankzij mij zie je er fantastisch uit. Hè? Ja, zo is het wel. Ja, zo is het toch. Ja, de credits gaan naar mij in dit geval. Het is misschien niet helemaal naar je zin, maar ja. Ik vind, je moet wel een beetje dankbaar zijn voor hetgeen wat ik voor je gedaan heb, natuurlijk. Oké, nou. Oh, je gaat nu al. Ja, het werd tijd, hè. Ja, we zitten hier al veel te lang. Nou, ik wens je ontzettend veel plezier op de bruiloft. En misschien zie ik je over een tijdje wel weer terug of zo. Hè? Ja, joh, geen haast. Neem lekker alle tijd. Hè? Zulke dikke vriendinnen zijn we ook niet dat we elke week op de stoep staan bij elkaar. Oké, nou, veel plezier. Doeg.